Je lijkt in een oorlogstijd de poppen in de Bennemein. En dan dachten ze dat ze de keuring hadden met de poppen. Maar wat ik meen dan, dat we dus in een oorlogstijd smokkelen. Museum De Spitgate in de Harkema is er klaar voor, had ze aan zijn weer iepen maaien. Zo'n heel december zitten de dwarren van het museum dicht. Maar de landelijke proeven met coronatests bieden misschien hoop. Maar een negatieve test binnen meesken dan weer welkom in musea. Maar zo dit in de Harkema ook een optie wezen. Nou ja, ik moet zeggen, als een test worden matten, of de mensen die matten test worden, dan laat ze gaan testen. Ja, wie wil ik graag bij mensen gaan. Dus het zult voor u geen belemmering meer. De Spitgate is voor het grootste pad boeten toegankelijk. Ze hebben genoeg ruimte om bezoekers coronaproof kwijt te kunnen. Maar dat betekent net dat ze nou al iepen maaien. We zijn er klaar voor. We gaan alles coronaproof maken. En de mensen kan ik gewoon een afspraak maken via de website. Om het hier gaat het dat het in de volging gaat. En ja, het is, we zijn er klaar voor. Troch Romtegebrek is het museum 3 jaar verlien begonnen met een uitbreiding. Het zou mooi wezen als er in Kwarten weer bezoekers komen kennen. Het museum is net benauwd dat mensen aan ze net meer komen. Ik denk dat de mensen heel nieuwsgierig zijn. He, wat hebben we hier hingebouwd? Wat is er bijkomen? Wat kunnen we zien? Zie je dus buis, nou ik kan wel zeggen, in Oorlie in het West. En we hebben altijd mensen die hier graag in wonen. Dus we hebben hier, juist komen hier nog mensen die zijn, nou, kunnen we nog een bakje koffie krijgen? Maar dat kan niet.